Verwarring over tuinafval. Eieren uitveulen in Plus. Het is vandaag 9 juli. Dit is het Pelemaasjournaal. Grote takken van struiken wel en klein snoeiafval niet. Bij het Milieustation is er de afgelopen week de nodige verwarring geweest over welk tuinafval gratis mag worden ingeleverd en welk afval niet. Vanaf 1 juli kan je het grof tuinafval gratis inleveren bij het Milieustation. Een nieuwe regeling voor de mensen uit Venray. Veel mensen hadden dan ook gewacht op 1 juli om het tuinafval te lozen. Echter aangekomen bij het Milieustation kwamen mensen erachter dat niet al het tuinafval gratis ingeleverd mocht worden. Een verwarrend beleid voor de burgers kwamen de medewerkers van het Milieustation al snel achter. Het nieuwe beleid is dat er grof tuinafval is, groenafval en het fijnere spul, wat eigenlijk onder de GFT zou moeten horen. Toen wij hier begonnen zijn, hebben wij mensen want de mensen waren zelf nog niet echt op de hoogte, dat dit verschil nou gemaakt ging worden, omdat ze de informatie nog niet thuis hebben gehad. Een folder die wij hier inmiddels wel hadden en hier ook neergehangen hebben, om dat aan de mensen uit te leggen. Maar ook de folders met uitleg waren niet helder genoeg. De medewerkers moesten constant mensen instrueren, maar dan nog snapten de mensen weinig van de regel. Voor ons is dat heel erg moeilijk en voor de mensen die niks van afval weten en over groen en wat grof en fijn is het totaal onbegrijpelijk eigenlijk. En want dezelfde struiken die fijn zijn, je gaat herknippen en dan is het fijn. En dan kom je de hele struik brengen, dan is het grof. Ja, mensen begrijpen dat niet, want ze zien ook dat het hier komt het gewoon bij elkaar. Hè? Dus op 1 bult, dan gaat het naar een groencompostering toe. Dus dat vinden ze sowieso wel, wat is dit nou, hè? Wat wel ellendig is geweest, is dat mensen lang in de rij hebben moeten staan bij het Milieustation. En vooral ook de mensen van het Milieustation die duidelijke instructie hadden van het is grof tuinafval wat hier gebracht mag worden. En alle mensen die met karretjes aankwamen rijden en ook minder grof tuinafval hadden, die hebben ze aan moeten spreken. En ja, dat hoort natuurlijk niet helemaal zo bij hun baan en leidt tot een hele hoop gedoe waar we niet blij van worden. Petra van Duinhoven is raadslid van het CDA. En deze partij besloot om vragen te stellen aan de wethouder nadat zij ook diverse verontwaardigde reacties van mensen hadden ontvangen. En mensen hadden zoiets van, tuinafval is tuinafval, snoeiafval is snoeiafval. En hoe gaan ze daarover zitten muggenziften? Hoe kan dat nou? Nou, dan is er dus onduidelijkheid en een regeling kan nooit zo in elkaar steken dat die zoveel onduidelijkheid oplevert. Dus daar moet je het dan met elkaar over hebben. Nou, daar hebben we vragen over gesteld. En gelukkig heeft de wethouder daar snel actie op ondernomen. En dan zijn we dus over een tijdje allemaal weer tevreden. De actie die de wethouder heeft ondernomen is dat vanaf gistermiddag nu gewoon al het tuinafval gratis mag worden ingeleverd. Opgelost dus. Maar waar is deze verwarring nou eigenlijk door ontstaan? Nou, wat er gebeurd is, dat hebben we inmiddels kunnen achterhalen, is dat wij in onze voorstellen steeds hebben gesproken over grof tuinafval. Dat hebben we gebruikt als een soort van verzamelbegrip om alle tuinafval aan te duiden. En ja, dat heeft mensen doen veronderstellen dat er ook zoiets is als fijn tuinafval. En op basis van die interpretaties is er op een gegeven moment gezegd van dan mogen we dat niet aannemen en dat wel. Al vanaf het begin was het dus eigenlijk de bedoeling van de regeling dat de mensen al het tuinafval konden inleveren. Onnodige verwarring dus. Maar waar is de interpretatie van het grof tuinafval dan misgegaan? Nou, waarschijnlijk bij het Milieustation, daar waar in de publicatie staat grof tuinafval, dat men geïnterpreteerd heeft, nou dan bepaalde fracties er wel onder vallen en bepaalde fracties niet. Maar is er dan, toen die regeling werd getroffen, geen overleg geweest met de medewerkers van het Milieustation? Nou, uiteraard is er overleg geweest en gezegd en aangegeven van alle tuinafval, dat kan ingezameld worden. Maar dan nog zie je dat als de regeling op een gegeven moment goed gelezen gaat worden, dat mensen hun eigen interpretatie daaraan geven. En dat is helaas misgegaan. Een ander idee dan dat van de medewerkers van het Milieustation. Zij hebben voor 1 juli uitleg gekregen van een beleidsmedewerker van de gemeente over wat wel en niet bij het grof tuinafval hoort. Gisteren nog kregen de medewerkers een e-mail met het feit dat het onderscheid tussen grof en fijn niet meer gemaakt hoeft te worden door de commotie die is ontstaan. Zij vinden het dan ook raar dat de wethouder de reden van verwarring bij het Milieustation legt.
Nou, dat vind ik nogal wat. Ons is precies gezegd hier hoe het zit. Hè. We hebben die folder die de mensen dus nog moeten krijgen allemaal. Plus dat bordje wat we hier hadden, waarin duidelijk dat onderscheid aangegeven is. Gratis en niet gratis. Wat vindt u ervan? Nou, dat heeft de wethouder, dat zeggen ze niet eigenlijk zo leuk eigenlijk gewoon. Hè. Nee. Dat zouden wij eigenlijk de fout maken. En dat is duidelijk uitgelegd wat we moesten doen. Ook Petra van Duinhoven snapt de uitleg van de wethouder niet helemaal. Zij denkt dat hij een beeld voor ogen had dat anders uitpakte. Van Duinhoven vindt dan ook niet dat de interpretatiefout bij de medewerkers van het Milieustation mag worden gelegd. Ik vind dat dus nooit kunnen, want medewerkers van het Milieustation die zamelen voor ons alle spullen in die wij kwijt willen. En daar kan je die verantwoordelijkheid voor uitleg van zaken nooit neerleggen. Dat mogen we met elkaar niet toestaan. Verwarring en miscommunicatie alom dus. Gelukkig voor de medewerkers en burgers is het nu duidelijk. Al het tuinafval mag gratis worden ingeleverd. Klein uitzonderingetje, graszoden horen er niet bij. De horecaruimte van Sporthal de Wetteling wordt een oefenruimte voor de vechtsport. Dit heeft het college van Venray vandaag besloten. Thaiboxvereniging Quinn Gym en boxclub Venray betrekken de ruimte na een renovatie. En voor deze renovatie is €45.000 nodig. Daarvan worden onder andere de versleten vloer en het plafond opgeknapt. Ook komt er een boksring. De gemeente draagt 2/3 van het bedrag bij. Het resterende bedrag komt voor rekening van de 2 sportverenigingen. Eieren uit Veulen in een supermarkt in Venray. De vrije uitloop-eieren van zorgboerderij De Haam in Veulen liggen sinds deze week in de schappen van Plus Supermarkt. Dit is in samenwerking met het bedrijf Gijs dat streekproducten aan de supermarkten levert. De leverancier zit nu dicht bij de uiteindelijke winkel. Een voordeel, want daardoor zijn de eieren pas net gelegd als ze worden geleverd. Trouwens, deze 2 eieren zijn ook dagvers. 's Morgens worden ze geraapt, 's middags worden ze al gesorteerd en verpakt en zo snel mogelijk in het schap gelegd. Dus dat is wel een prachtige bijkomstigheid dat ze kakelvers zijn. De doosjes met eieren bevatten ook een boekje met uitleg over de herkomst. En er zit een QR-code op het doosje. Als je deze met je telefoon scant, kun je de kippen van De Haam live volgen. Ik vind het leuk, de transparantie van het product tot aan de winkel is erg leuk. Er staat een QR-code staat erop, dus men kan via de webcam de kippen volgen als ze ook daadwerkelijk buiten komen. Dus de transparantie vind ik wel erg belangrijk, dat is ook wel het mooie van dit product. Daarbij hebben we een zorgboerderij en dan gaan we samen met de mensen van de zorgboerderij, die helpen een handje mee met het rapen van de eieren en zorgen dat ze goed en onbeschadigd in de rekjes komen. Gijs Streekproducten hoopt nog meer kleine producenten een kans te geven in Plus supermarkten. En tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot woensdag 12 uur 's middags. En het eerstvolgende journaal is er volgende week dinsdag weer. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt onbewolkt. Morgen overdag blijft het droog en het is zonnig. 's Middags komen er enkele wolkenvelden, afgewisseld met brede opklaringen. Het wordt maximaal 24 graden en dat is minder warm dan de afgelopen dagen. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot volgende week.